Fire. Ze doen zonder muziek. Dus normaal gesproken met muziek dan? Ik doe wel muziek. Vorig jaar hadden ze geen lichtstraat meer. Nee. Nu wel weer. Kwartier. Normaal gaat die muziek bij zo'n showtje. Dat is wel vet. Ik mag Jackson. Is dat Batman? Ja, denk het. Vleermuis eten. Oh, ja. Dat komt allemaal door. Dat is al dik. Voor jou is helemaal niks. Hey. Oh. Kijk, die ga je nou hebben. Die vuur. Weer middenkijkers. Space. Hey Jeff. Hey. Ik zag een bekend gezicht. Het filmen, heb ik nog iets. Ja. Ja, Heel goed. zou je feest hebben? Ja, zonder muziek. Maar hier is ook gewoon niks. 2 poppen staan nog, die zullen ook heel langzaam weggaan, denk ik. Alles Ja, omheen opruimen. ze laten het nog wel staan, maar ze bouwen ook niks op. Want verder geen klein, ja, niks. Nee, helemaal niks, geen feestje, niks. Ah, wel een lichtshowtje hier. Ja. Alles vorig jaar niet. Nee. En dan moet ik hem afvullen ook, hè. Jammer. Echt, echt zo zoeken. Tot toen hebben we jullie.
21. Dan werd het 20 jaar. Ja, we hadden eerst geboekt. Al zoveel aantal maanden terug. En we hadden een goedkoop appartement. Toen Ja, wij ook. opeens op een zondag kreeg ik een mailtje van jullie accommodatie is, of jullie appartement is door de accommodatie geannuleerd. Ja, dat is kut. Airbnb zeker. Dat heb ik nog nooit gehad. Ik heb wel een privé iets. Ja, ik heb een keer gehad dat die dubbel zo duur was in één keer. Terwijl ik al geboekt had. Maar dat was 20 Dat moet dagen cancelen. voordat we gingen vliegen, dus toen hebben we toch maar wat anders gezocht. Als we dit hadden geweten, dan had je dat geld kreeg je terug en dan hoefde je alleen je vlucht had je dan eventueel. Ja, precies. Ja, waar ook veel geld kwijt. We zaten eigenlijk met z'n vieren. En die 7 persoonsappartement, dan zitten met z'n tweeën, de rest ging niet eens meer. Ja, weet je, anders is weggegooid geld. Dan denk je, Ja, ja, klopt. zo. Wij dachten er ook. Mijn pa zei na de hand van eigenlijk had je vliegtuig gewoon moeten annuleren, dan is je alleen dat kwijt geweest. Ja. Ja, maar ik heb geen annuleringsverzekering, nee, dus ik krijg niet eens terug. Je krijgt niet zomaar terug hoor, vliegticket. Je moet echt een goede reden hebben. Godverdomme, lamme arm. Ja, dat geloof ik. Hoe lang ben je aan het filmen? 6 minuten, maar nou wil ik hem afmaken ook. Hè. Nee, morgen, Afmaken, dat zou morgen even door het park lopen en zo. Ja, precies. Hoor. Fiets. Ja, dan Schijnbaar is er is nog wel een Files-museum open. Het vuurwerkmuseum. Misschien naar zo'n, het is een dierentuin of zo zit. Ja, Hebben we ook gekeken, ja. bowling. Ik zag een bowlingbaan. Ik zag vrijdag nog een feestje ergens. Ja, daarom. Maar, Maar andere dingen toch nog even gewoon ja. een beetje vakantie. Kijk goed wel, jij eten. Ja, we zitten er ook misschien aan te denken om een vlucht eerder naar huis te pakken. Ja, of we hebben kijken we een even. vluchtje, kan, het is... Als je het we uiteindelijk zien het wel. gezien hebt dan. Dat hè, het is Nou ja. wat moeten we hier doen? Pokémon Go hebben we heel veel Pokémon Dat Go. speelt niet meer zo, maar ik speel nu nog wel in. Is dat? Van locaties en dan veldjes schieten. Oké. En we hebben al bepaalde routes gelopen. Je moet iets doen, hè? Dus ik heb hier dat is ook het centrum en de stierenarena gelopen. Dus een bepaalde route. Nice. Toch even een beetje spelletje, ben je toch overal geruid. Moet jij niet rusthouden hè? Het is gewoon, ja, Ja, bij ons appartement is dat ook echt een verkeermiddel dat we kunnen gebruiken Ja, als die uitgaan en binnen gaan. It hasn't been doing this all the time. No, it's Ja, ik heb zelf ook meegemaakt. that was insane. Werk volgen. zie het wel.